Ik wil graag mensen laten zien dat je jezelf kan verbazen. En dat je zoveel meer kunt dan je soms zelf doorhebt. Meervoudig Paralympisch hutfietskampioen Tristan Bangma sil wat oorstwan. Een marathon draven. En dat wielst er toch een ergziekte maar 1% zicht had. Voor mij is marathonlopen of hardlopen überhaupt zelfstandigheid, vrijheid. En ja, ik had misschien wel nooit gedacht dat ik dat met mijn visuele beperking zou kunnen. Snijn draaf Bangma de marathon in Victoria, Canada. Het plak dat zien vriendinnenwij komt. De tarrieding van Bangma is wichtiger als van meesken zonder visuele beheining. Ik heb het parcours al heel goed verkend, dus ik denk dat het wel... Ja, voorbereiding is natuurlijk heel erg belangrijk. Voor mensen die niet slechtziend zijn, die kunnen gewoon gaan rennen. En ja, die zien hoe het parcours loopt. En uiteindelijk tijdens het event, het is een groot event, is een soort van iedereen mijn guide. Ik ken daar ook jongens die een beetje dezelfde pace, tempo lopen als dat ik loop. Dus ja, we zullen in het begin ook samen met elkaar lopen. Dus ja, daar kan ik ook mensen volgen. Dat is hoe ik navigeer in wedstrijden. Dus door het simpelweg volgen van andere mensen. Het is fantastisch om zelf alleen naar buiten te kunnen en om lekker te kunnen sporten. Op de tandem ben ik natuurlijk altijd afhankelijk van een piloot en van iemand om samen mee te gaan trainen. En nu kan ik gewoon lekker alleen naar buiten gaan en mijn trainingen doen. Kun je dat nog bijhouden, dit tempo? Ja hoor, zeker. Was ik nog praten tussendoor? Ja, dat gaat prima. Ja? Ja hoor. Ken wat er ook in? Ja hoor. Ik loop wel eens ergens tegenaan, maar als ik hier bijvoorbeeld loop in Donkerbroek, ken ik de wegen goed en gaat het eigenlijk altijd goed. Maar ja, er is altijd een risico natuurlijk. Ik zie wel dat er iets is, maar wat het dan is soms lastig te plaatsen. Dus ik zie licht donker, ik heb mijn hele gezichtsveld. Dus ik zie het bewegen links en rechts. En ik kan net nog het contrast zien tussen de weg en de berm. Niet altijd, maar nu hier kan ik het wel zien. Dus op die manier kan ik me goed oriënteren. Ik heb een keer in Vancouver een rondje gedaan. Ging supergoed. Volgende dag weer waren ze met de weg bezig. Er stond er een heel groot hek. En daar liep ik vol in. Dat deed pijn, maar ja, dat is gewoon het risico dat ik neem. En het is altijd de balans vinden tussen, is het risico waard? En wat levert het me op? Nou ja, je kunt het zien, het is fantastisch. Dus het levert me heel veel op als mens, als sporter. Heel veel vrijheid. En ja, dan moet je soms een risico nemen. Ik wil graag mensen laten zien dat je jezelf kan verbazen. En dat je zoveel meer kunt dan je soms zelf doorhebt. En ik had nooit verwacht dat ik nu alleen een marathon zou gaan lopen. En ja, moet je zien wat het me brengt. Veel geluk, vrijheid. Dus ja, soms denk je dat iets niet kan, maar ja, ga het proberen en ga ervoor.